kijkers, zoals u achter ons ziet, zijn de werkzaamheden aan de Mangolaan in volle gang. De heer Tjonna Hung vertelt aan ons hoe de werkzaamheden tot nu toe verlopen. De werkzaamheden aan de Mangolaan die verlopen redelijk goed. Momenteel is de aannemer bezig met het stellen van de nieuwe trottoirbanden. De weg is verdeeld in zeg maar drie secties. Dit is de eerste sectie waar banden worden gesteld. De tweede sectie tussen de Singraziweg en Kaimanlaan zijn de straattegels uit te graven. Daarna gaat men de base course gradation aanleggen. En de laatste sectie van Singrazi tot de hoofdweg, daar moeten nog de straatstenen verwijderd worden. Is de deadline wel haalbaar? De deadline is gesteld op medio eind april voor minimaal de eerste laag asfaltering. Zoals het werk er nu aan toe gaat, is de deadline wel haalbaar, ja. Is het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie tot nu toe tevreden met de werkzaamheden die worden uitgevoerd? Het ministerie is tot nu toe wel redelijk tevreden. Er zijn natuurlijk wat stagnaties opgetreden. Er zijn heel veel kabels die waren hier in de weg die verplaatst moesten worden. Er is een nieuw waterleidingssysteem aangelegd. SWM-buizen zijn vernieuwd. En EBS-kabels die moesten ook verplaatst worden. Dat heeft ook wat tijd gekost. Maar op dit moment is bijna alles verwijderd. En dan kan Dalian vrij verder werken nu. Zijn er meerdere obstakels geconstateerd tijdens het uitvoeren van de werkzaamheden? Er zijn verder... Ja, niet echt noemenswaardige obstakels. Er zijn de obstakels die verwachtbaar waren, bijvoorbeeld de regen, opengoten, vol met water. Maar die heeft de aannemer samen met ons, de directievoerder, toch wel goed kunnen oppakken. Hoe is de samenwerking met de buurtbewoners? De samenwerking met de buurtbewoners is goed te noemen. Als er een probleem is, dan komt de buurt direct naar ons, naar de opzichter of naar de voorman. En dan proberen we de problemen zo snel als mogelijk in het veld met hen op te lossen.